besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. Oh, tu es ma ressource. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. Yahweh, tu es ma seule ressource. Besoin de toi. J'ai besoin de toi. Mon âme a soif de toi. J'ai besoin de toi. S'il te plaît, j'ai besoin de toi. Van God naar voren roept. C'est lui qui a l'ainsi dit l'Éternel. Hij is de persoon die het woord heeft. Oh, quand il parle, Wanneer hij spreekt, le monde des ténèbres tremble. de duisternis begint te Oui, trillen. quand il Yes, parle, wanneer hij spreekt, les démons tremblent. alle demonen Et beginnen quand te il trillen. parle de la part de Dieu, Wanneer hij spreekt le over God, royaume de Dieu het koninkrijk van God, est élevé. die is op. Jésus est De élevé. Heer Jezus Christus Oui, staat op. bien-aimé, avec nos cris de joie, Yes, geliefd met onze applaus. avec nos acclamations. Onze warme applaus. We zullen de Heer gaan aanbidden nogmaals met z'n allen. Lèvons-nous, on va adorer le Seigneur.
Acclamez la présence du Saint-Esprit. Halleluja, klap voor de aanwezigheid van de Heilige Geest. Mais acclamez, acclamez. Klap, klap, voor de aanwezigheid van de Heer des Heeren. Acclamez la présence de El Shaddai. Voor de aanwezigheid van El Shaddai. Vous pouvez vous asseoir. We kunnen gaan zitten. Amen. Voilà, c'est Mokonabiso Asuka ya Mikolomi Bale Nabiso. Dit is onze laatste dag van onze 2 dagen conferentie. Et hier, En gisteren, voilà, grâce du Seigneur, bij de genade van de Heer, Dieu nous a sanctifiés par sa parole. God heeft ons gereinigd door zijn woord. Dieu nous a bénis par sa parole. God heeft ons gezegend door zijn Et woord. nous croyons aussi que cet après-midi, En wij geloven ook dat deze que ce vanavond, même Dieu est fidèle dat deze God trouw is. et qu'il accomplira encore de merveilles au En milieu dat hij de nous. nog geweldige dingen zal vervullen, want hij is Heer. Alléluia. Nous savons le thème de ces 2 jours, Wij weten onze thema van deze 2 dagen. c'est de ténèbres à la lumière. Van de duisternis naar het licht. Comme j'avais dit hier, Zoals ik gisteren had gezegd, quand on parle de ténèbres, wanneer wij spreken over duisternis, c'est-à-dire c'est l'absence de la lumière. dat is de afwezigheid van het licht. Jésus est la lumière du monde. Jezus is het licht der wereld. Là où Christ est, Waar Christus heerst, il y a la lumière. daar is er licht. Là où Christ est, Waar Christus is, il y a la bénédiction. is er zegeningen. Là où Christ est, Waar Christus is, il y a l'espérance. is er hoop. La parole de Dieu dit, Het woord van de Heer zegt, Christ en nous, Christus in ons l'espérance de is la de gloire. hoop van glorie. Là où Christ est, Waar Christus is, il y a l'espérance. is er hoop. Alléluia. Amen. Le ténèbre De duisternis veut dire tout simplement l'absence de la bénédiction. wil simpel zeggen de afwezigheid van de zegeningen. Le ténèbre, c'est la confusion. De duisternis is verwarring. Le ténèbre, c'est le désespoir. Duisternis is wanhoop. Le ténèbre, c'est la maladie. Duisternis is ziekte. Mais dans ces 2 jours, Maar binnen deze 2 dagen on a dit de ténèbres à la lumière. zeggen wij van de duisternis naar het licht. Ça veut dire faire un shift. Dus dat wil zeggen dat je een shift maakt. Passer de la maladie à la guérison. Dat je van chronisch ziek zijn naar De la gezondheid gaat. pauvreté à la prospérité. Van armoede naar vooruitgang. Du malheur au bonheur. Van het kwade naar het goede. Et de la tristesse à la joie. Van het verdriet naar de blijdschap. Et je crois que le Seigneur qui a commencé à le faire hier En ik geloof dat de Heer die gisteren is begonnen met zijn werk va te doen, continuer à le faire aujourd'hui. dat hij het verder zal doen, zijn werk. Est-ce que vous êtes d'accord, Nanga? Ben je akkoord met mij? Alors, ce matin, cet après-midi, Dus vanavond, deze middag, on va prendre le livre de Ruth. zullen wij de geschriften van Ruth nemen. Livre de Ruth. Het geschriften van Ruth. On va tirer quelques versets dans le livre de Ruth. We zullen een paar versen daaruit halen uit het boek van Ruth. Ruth, chapitre 1er. Ruth, hoofdstuk 1 zullen we Et lezen. nous allons commencer du verset 8. En dan zullen we beginnen bij vers 8. On va descendre jusqu'au verset. C'est un texte un peu long. On va descendre jusqu'au Het is een verset. beetje lang, dus we zullen sommige versen overslaan. Jusqu'au verset 20. Tot vers On 20. va sauter dans le chapitre 4. Dan zullen we naar vers 4 gaan. Je vais lire Naar hoofdstuk 4. rapidement. Ik je zal vais snel expliquer mogelijk tout à l'heure. lezen. Ruth, chapitre 1er, verset 8. Ruth 1 vers 8. Naomi dit alors à ses 2 belles filles, allez retourner chacune à la maison de sa mère. Que l'Éternel use de bonté envers vous, comme vous l'avez fait envers ceux qui sont morts et envers moi. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune de repos dans la maison de Marie. Et elle le baisa. Elles élevèrent la voix et pleurèrent. Elles lui dirent, non, nous irons avec toi vers ton peuple. Naomi dit, retournez mes filles, pourquoi viendriez-vous avec moi? Ai-je encore dans mon sein le fils qui puisse devenir vos maris? Retournez mes filles, allez, je suis trop vieille pour me remarier. Et quand je dirai, j'ai de l'espérance, quand c'est une même, je serai avec un mari et que j'enfanterai des fils. Attendriez-vous pour cela qu'ils eussent grandi? Refuserez-vous pour cela de vous marier? Non, mes filles, car à cause de vous, je suis dans une grande affliction
de ce que la main de l'Éternel s'est étendue contre moi. Elles élevèrent la voix et pleurèrent encore. Orpa baisa sa belle-mère, mais Ruth s'attacha à elle. Alléluia. Naomi dit à Ruth, voici ta belle-sœur est retournée vers son peuple, vers ses dieux. Retourne comme ta belle-sœur. Verset 16, Ruth Vers répondit, 16. ne me presse pas de te laisser, de te retourner loin de toi. Où tu iras, j'irai. Où tu demeureras, je demeurerai. Ton peuple sera mon peuple et ton Dieu sera mon Dieu. Où tu mourras, je mourrai et je serai enterré. Et que l'Éternel me traite dans toute sa rigueur. Si autre chose que la mort vient à me séparer de toi. Naomi la voyant décidée à aller avec elle, cessa ses instances. Elles firent ensemble le voyage jusqu'à leur arrivée à Bethléem. Lorsqu'elles entrèrent dans Bethléem, toute la ville fut émue à cause d'elle. Et les femmes disaient, est-ce la Naomi? Il leur dit, ne m'appelez pas Naomi, appelez-moi Mara, car le Tout-Puissant m'a rempli d'amertume. Amen. Amen. Est-ce que nous pouvons acclamer la Kunnen parole? wij klappen voor het woord van de Heer? D'autres versets vont suivre tout au long du message. We zullen nog gedurende de boodschap andere versen erbij halen. Nous disons dans ces 2 jours de ténèbres à la lumière. Wij zeggen deze 2 dagen van duisternis naar het licht. Et ici nous parlons pas de Naomi, mais nous parlons de Ruth. We spreken in deze vers niet over Naomi, maar over Ruth. Alléluia. Naomi et son mari Elimelech et ses 2 enfants étaient à Bethléem. Naomi met haar man en de kinderen waren in Bethlehem. Il y a une situation, la famine s'est installée à Bethléem. Er was een hongersnood in Bethlehem ontstaan. Et Naomi et son mari ont pris la mauvaise décision. Naomi en haar man hadden een Et slechte quitter beslissing genomen. Bethléem, qui est la maison du pain, Om Bethlehem, het huis van et brood de te se laten rendre à Moab. en naar Moab te gaan. Alléluia. Bethléem, qui est la maison du pain, Bethlehem was het de huizen van et brood. Moab, qui était le lieu où habitaient les Moabites. En Moab was een gebied waar de Moabieten woonden. Arrivés, comme à Moab, Toen ze daar aankwamen in ils Moab, sont restés à Moab pendant 10 ans. bleven ze gedurende 10 jaar in Moab. Naomi perd son mari Elimelech. Naomi en haar man Ebimelech, Il est resté avec ses 2 enfants. ze bleven met haar 2 Et les zonen. 2 enfants de Naomi se marient. En de 2 zonen van Naomi die Se trouwden, marient avec de Moabites. die trouwden met Moabieten. L'une s'appelait Orpa, Ze heette Orpa l'autre s'appelait Ruth. en de andere heette Ruth. Tous les 2 enfants de Naomi, Bakufi Nakat ya Moab. Alle 2 zonen van Naomi waren gestorven in Moab. 10 ans qu'ils sont restés avec leurs femmes, Gedurende 10 jaar dat ze met hun ils vrouwen n'ont waren, pas eu d'enfants. hadden ze geen kinderen kunnen baren. Alléluia. Ils n'ont pas eu d'enfants Konden ze geen kinderen baren pendant 10 ans. gedurende 10 jaar. Alléluia. Nous allons un peu décortiquer à la lumière des Écritures. We zullen een beetje onderzoeken deze geschriften. Moab est la ville des Moabites. Moab was een land voor de Moabieten. Et Ruth et Orpa étaient de Moabites. Ruth en Orpa die waren Moabieten Nous genoemd. allons remonter à l'origine de Moabites. We zullen gaan naar de geschiedenis van D'où Moabieten. sortent les Moabites? Alle soorten Moabieten. On va remonter plus haut. Dus zullen we onderzoek naar Si gaan nous doen. allons dans Genèse chapitre 19, Als we gaan naar Genesis hoofdstuk on nous 19, parle de l'origine des dan Moabites. spreken ze over die geschiedenis van de Moabieten. La Bible nous parle de l'histoire de Lot. De Bijbel spreekt over het verhaal van Lot. Nous savons tous comment Lot s'était séparé avec Abraham. Wij weten hoe Lot zich had gescheiden met Il a Abraham. choisi la ville de Sodome et de Gomorre. Hij had voor het land van Sodom en Gomorra Et gekozen. Dieu apporte un jugement sur Sodome et Gomorre. En de Heer had Sodom en Gomorra een Le veroordeling feu gegeven. descendu du ciel Dus het vuur kwam uit de et le lucht. feu a consumé Sodome et Gomorre. En het vuur had Sodoma en Gomorra vernietigd. Mais Lot, Maar Lot, avec sa famille, met zijn gezin, ont su se sauver.
die waren gered. Dieu les a fait sortir par force. God had hen met zijn eigen kracht uit dat Il a land envoyé les gehaald. anges. En had de engelen Les gestuurd. anges sont arrivés à Sodome et En de Gomorrhe. engelen kwamen daar aan in Sodom en Gomorra. Et ils ont sorti Lot de force. En zij hadden met kracht Lot uit dat land gehaald. Oui, Met zijn in la gezin. vie, Weet je, in het il leven, y en a battu mosusu. er zijn bepaalde mensen, Il faut qu'ils aient la force pendant que ça. dan moet je hun de kracht geven om hun te redden. Alléluia. Lot ne voulait pas sortir de Sodome et Lot Gomorrhe. wilde daar blijven, hij wilde daar niet weg. Mais les anges de Dieu ont usé de force. Maar de engelen van de Heer hadden hem geforceerd Parce om que weg te Dieu gaan. voulait épargner Lot. Want de Heer wilde hem ontwijken van het Quand ils kwade. sont sortis de Sodome et Wanneer Gomorrhe, zij uit Sodom en Gomorra la waren, femme de Lot de vrouw van Lot, a regardé en arrière. die keek naar achter. Nous savons tous qu'il est devenu une We statue. weten allemaal dat zij een Mais Lot zoutbeeld est parti werd. avec ses enfants. Maar Lot was met zijn Dans la kinderen ville gegaan de Zoar. in Zoar. Arrivé à Zoar, il avait peur. En toen hij daar was, was hij Il bang est allé vers les geworden. montagnes. En toen ging hij naar de bergen. Il habitait dans une caverne. Hij woonde daar in een cabine. Lui avec ses deux filles. Hij met zijn 2 dochters. Maintenant, les deux filles de Lot ne connaissaient pas de garçons. Maar de dochters die waren maagd. Et dans l'entourage, dans le lieu où se En retrouvaient, in het gebied waar zij il n'y waren, avait pas de hommes. waren er geen mannen. Là, je parle dans Genèse chapitre 19. Daar spreken we nog steeds over Genesis hoofdstuk Lui, la 19. pensée, Ze hadden die gedachten nog la eens. mauvaise pensée, Die slechte de gedachten parler à sa petite sœur. om te spreken tot haar zusje. Et pas itozawa, Waar we hiernaar zijn, bali basate. er zijn geen mannen. Pobaye pa na biso. Zodat ze naar ons toe kunnen Mais benaderen. to garder Maar we willen behouden descendance à papa na biso. onze nakomelingen van onze vader. Dus wat wij zullen doen, To pese masanga. laten we onze vader dronken voeren, zodat hij dronken wordt. En dan zullen we gemeenschap hebben met onze vader, zodat wij kinderen kunnen baren. Zodat we nakomelingen kunnen hebben van onze vader. C'est là maintenant l'inceste s'est établi dans la famille de Lot. Daar was dus de incest begonnen in het gezin van Grande Lot. sœur, la grande sœur, Die grote zus, een van de allait dochters van vers Lot, son père. die ging naar haar Elle vader est toe tombée enceinte. en ze werd zwanger. Le lendemain, En de dag la daarna, petite sœur die zusje, est allée vers son die père. ging ook gemeenschap hebben met haar vader. En zij werd ook zwanger. Et de ces filles En deze est dochters, née une descendance. die hebben nakomelingen achtergelaten. Donc la descendance qui est venue de l'inceste entre l'aîné et son père, Dus de nakomelingen wat tussen vader c'est en là dochters où gebeurd sont was, nés les Moab. daar komen de Moabieten C'est là vandaan. où les Moabites sont arrivés. Dat is waar de Moabieten vandaan komen. Ça veut dire qu'ils sont nés de l'inceste entre la fille de Lot et Lot. Dus dat wil zeggen dat er een incest van nakomelingen tussen Lot Nous en zijn savons dochters. tous là où il y a l'inceste. Wij weten allemaal waar incest is Ja, la gepleegd, malédiction. dan is er vervloeking. Donc c'est-à-dire cette descendance Dus dat wil zeggen, die nakomelingen, était une descendance qui était sous la dat was een malédiction. nakomelingen die onder een vervloeking was. Est-ce que tous ensemble? Zijn we samen? Est-ce que Volg je tous mij? ensemble? Volg je mij? Donc les Moabites Dus de Moabieten, étaient un peuple qui était sous la het malédiction. was een volk die onder een bepaalde vervloeking was. Alors ces deux filles qui ont marié les enfants de Naomi, Dus die schoondochters van Ruth, van sont Naomi. mariées à des filles qui étaient sous la malédiction. Dus hij had schoondochters die onder een vervloeking waren. Vous savez, là où il y a l'inceste, Weet je waar incest is gepleegd? l'une des conséquences de l'inceste Dat zijn de nadelen van incest. est aussi la stérilité. Dan is er ook onvruchtbaarheid. Dat is de Parce que nadeel la daarvan. malédiction que produit l'inceste, Want de vervloeking wat die incest pleegt, of zorgt voor die, la stérilité fait partie de cette malédiction. dan valt die onvruchtbaarheid daaronder, onder die vervloeking. Est-ce que vous en avez Ben je met mij samen? Est-ce que vous en avez Ben je met mij samen? Donc, Ruth Dus Ruth et Orpa en Orpa, étaient sous la die malédiction. waren onder die vervloeking. Elles ne pouvaient pas concevoir. Zij konden geen kinderen baren. Parce que leur origine déjà, Want hun geschiedenis, c'était une origine incestueuse. dat was van nakomelingen van Et vervloekingen. cette malédiction En deze vervloeking est descendue de génération is van en génération generatie naar generatie gegaan. jusqu'à atteindre Ruth et Orpa. Totdat het bij Orpa en Ruth À aankwam. tel point qu'ils sont restés 10 ans Dus ze bleven gedurende 10 avec jaar les enfants de Naomi. met de kinderen, met de dochter van Naomi, zonder kinderen kunnen te baren. Est-ce que vous en avez longo? Volg je mij? Est-ce que quelqu'un me comprend? Begrijpt iemand mij? Alors maintenant, Dus nu, op dit moment, Naomi, les enfants, Bamibali, Bamibali, Ruth na Orpa, Bakoufi. dus die mannen van Ruth en Orpa waren gestorven. Quelque part, quand je regarde un peu ces choses, Als ik ergens kijk naar dit la geval, mort de ces deux hommes de dood van deze 2 mannen est aussi liée
à la malédiction qui pesait sur la femme. Is ook gerelateerd aan die vervloeking van die vrouwen. Alléluia. Bien-aimé, je veux dire à die personne. Ik wil zeggen tot de persoon vanavond. Voordat je gaat trouwen, weet eerst met welke man je trouwt. Voordat je trouwt, weet eerst met welke man je trouwt. Zodat je weet uit welke stam. Dat je weet de fundament. Zoek naar de fundament van jouw echtgenoot of echtgenote voordat je gaat trouwen met diegene. Alléluia. Sinon, tu peux appeler un combat dans vie qui n'a jamais existé. Yes, anders roep je een bepaalde strijd in jouw leven wat je niet had verwacht. Wat niet de bedoeling was. Er zijn bepaalde mensen die strijd in hun leven gekomen. Simpelweg omdat ze met iemand zijn getrouwd wat niet voor hun bestemd is. Omdat die vrouw of man niet bestemd was. En die strijd is binnengekomen in dat huwelijk. Er zijn bepaalde mensen die was goed in zijn leven. Maar sinds diegene met die vrouw is getrouwd, zijn de dingen naar beneden gezakt. Er waren sommige personen. Ze waren goed in hun leven, maar sinds diegene met die man is getrouwd, problemen boven problemen. Moeilijke omstandigheden boven moeilijke omstandigheden. Vooral jij moet goed gaan luisteren. Jij die niet getrouwd is, pas op geliefde Heer. Dat je een vrouw of man hebt, avec qui tu vas te lier avec elle. Waar je een verband kan hebben, zult hebben. Halleluja. Maintenant les enfants sont morts. Maar nu die zonen waren gestorven. Naomi perd son mari. Naomi had ook haar man verloren. Naomi perd ses deux enfants. En ook haar 2 zonen. Maar nu was ze zelf in Moab. In het land van Moab. Dus hij hoorde van Bethlehem. Dat God Bethlehem had bezocht. En zij nam het besluit. Ze zei, ik ga terug naar Bethlehem. Est-ce que nous sommes avec moi? Volg je mij, geliefd in de Heer? Il appelle maintenant ses 2 belles-sœurs. Zij had nu haar 2 schoondochters. Ze zei, nou, jullie waren de vrouwen van mijn zonen. Mijn zonen zijn nog gestorven. Ook al zal ik zwanger worden nu, zal je dan wachten totdat die kleinkinderen groot worden? Want jullie, dat jullie gaan trouwen. Ze zei, jullie, ga terug naar de huis van jouw ouders. Ga terug naar de huizen van jouw moeders. Ga terug naar jullie eigen goden. Want de Moabieten hadden andere goden die zij dienden. De Bijbel zegt dat Orpa, die nam het besluit om terug te gaan naar haar vader. Zij ging terug naar haar God. Alléluia. Maintenant entre les 2 femmes, maar binnen die 2 schoondochters, er was een soort van discussie. Orpa die ging een beetje in discussie. Maar op een bepaald moment liet ze dat voorbij gaan. En zij ging terug. Halleluja. Elle a préféré. En zij had het besluit genomen om liever terug te gaan naar die vervloeking. Zij had liever terug te gaan naar die andere goden. Om terug te gaan naar het huis van haar moeder. Waar de vervloeking was. Waar de duisternis was. Maar Ruth, die had Naomi gezien. En ze zei tot Naomi, ik, jouw God, zal mijn God zijn. Mijn God zal mijn God zijn. Want zij had gehoord gesproken. Omdat de God van Naomi had gehoord over de God van Israël. Dat deze God, dat hij in staat is om het duisternis weg te halen. Zij had gehoord te spreken dat de God van Israël, dat deze God situaties, vervloekingen kan veranderen naar zegenen. Zij had gehoord dat deze God is in staat om kinderen te geven aan vrouwen die vruchtbaar zijn. Want zij had gehoord, deze God had gegeven een vrouw in de Bijbel die Sarah heette. Die was ook een vrouw, maar de God van Israël had haar een zoon gegeven. Ondanks dat alles voorbij was, dat ze niet meer kon baren. Halleluja. Est-ce que tu es avec moi? Volg je mijn geliefde Heer? Ze zei tot Naomi, jouw God zal ook mijn God zijn. Waar jij zal gaan, daar zal ik ook gaan. Waar jij dood zal gaan, zal ik ook dood gaan. Als het de dood is wat ons kan scheiden. Dus dat wil zeggen, omdat je Moab verlaat, dat is een vervloekte land. Waar de duisternis is, waar de vervloeking is. Maar ik, Ruud, ik neem het besluit. Ja, kom, was een beslissing. Neem besluit.
que tu es avec moi? Ben jij met mij? Ruth a pris la bonne décision. Ruth had een goed besluit genomen. Zeg tegen jou naast een hele goed besluit. Zeg tegen jou naast een hele goed besluit. La vie est faite de décisions. Het leven bestaat uit keuzes maken. Het leven bestaat uit keuzes maken. Een goede keuze en een slechte keuze. Orpa a pris la mauvaise Eva décision. had een slechte keuze gemaakt. Je retourne vers Zij ging terug. Je retourne vers ma mère. Ze zei ik ga terug naar de Retourne vers le Ik terrain. ga terug naar Je de retourne vers là où il n'y a pas la lumière. Waar geen licht Mais is. Ruth, alléluia. Yes. C'est pourquoi dans la Bible, En daarom in de on Bijbel, parle de Ruth. dan spreekt ze over Ruth. Aussi, Ik wil ook zeggen dat ze spreken over jou. In deze kerk. Dat ze spreken over jou. De ene, dat ze over jou spreken. Jouw familie, dat ze over jou spreken. Jouw omgeving, over jou spreken. Dat jij een goede keuze maakt. Dat jij een hele goede keuze genomen. Geliefd in de Heer. Alléluia. Est-ce que vous en avez longo? Volg je mij, geliefd in de Heer. Als je met mij bent, zeg amen. Amen à Barry. Geef een goede amen. Amen à Barry. Die in het licht zijn. Alléluia. Amen. Maintenant, Ruth Nu Ruth, prend la décision. die nam het besluit. Il dit, En die zei, là où tu iras, waar jij zou gaan, là où je serai avec waar toi. ik ook met jou samen zou zijn. Maar laat me dit tegen jou zeggen. Naomi n'avait plus d'argent. die had geen geld meer. Naomi N'avait plus des enfants. die had geen kinderen meer. Naomi N'avait plus de mari. die had geen man meer. Même quand il est rentré, Ze terugging, à Bible changer la ze zei, verander mijn naam. Naomi. Noem me geen Naomi meer. Maar noem me Mara. Parce que j'ai tout perdu. Want ik heb alles Il verloren. avait tout perdu. Hij had alles Il verloren. n'a pas perdu son Maar Dieu. ze had haar God niet verloren. Ik spreek Il a tot tout persoon. perdu. Ze had alles Il a verloren. perdu Ze son had Dieu. haar God niet verloren. Ze had haar kinderen verloren. Maar ze had geen geld. Ze was niks. Mais c'est que Naomi Maar wat Naomi had, ze had de God van Israël in zich. Amen. Volg je mijn geliefde Ruth Heer. va s'attacher Ruth die ging zich à une vastleggen personne aan een persoon qui n'a rien. die niks had. Die had geen geld. Ze had geen auto's. Ze had geen meubels. Mais à s'attacher Maar ze hield haar vast Naomi. aan Parce que Naomi. Naomi Want Naomi connaissait un die Dieu. wist de God. Parce que Naomi Want Naomi avait un Dieu. had een God. Parle à Ik quelqu'un. spreek tot je persoon vanavond. Ik spreek tot je persoon. Dat mensen je achterna volgen. Niet voor je goed. Dat mensen je achterna niet voor je geld. Dat mensen je achterna niet voor je geld. Niet voor je huisje. Laat de mensen achterna gaan achter jouw wensen. Ga me niet achterna de kotzila's. De moeder van de moeder. Ga me niet achterna. Ga me niet achterna. Wat goed is. Hou mij vast. Want ik heb zo God van Israël. Ga mij vast. Maar je hebt nog vast in de zaal. Want ik ben vast van Israël. Oh my God. Situatie veranderen. Hou je niet vast aan de passie voor de rijkdom, maar hou hem vast, want hij heeft een God, de werkelijke God, die jouw situatie kan veranderen. We zitten. Est-ce que tu es avec moi? Ben je met mij samen? Naomi n'avait plus rien. Naomi had niks Tout meer. était perdu. Alles was verloren. Mais Ruth te dit, Maar Ruth zei, tu as tout perdu. je hebt alles verloren. Tu as rien. Je hebt niks. Mais en toi, Maar in jou, tu as un Dieu. jij hebt een God. Ah là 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 là. Là, c'est pour mon temps quand on a Ik ben blij dat mensen mij aan vasthouden, want ik heb een God. Die God aan jou. Maar degene bij vasthoudt, want hij is familie. God die zegt tegen jou, laat de mensen mij vast. Laat de mensen mij vast. Mensen moeten mij vast. Mensen moeten mij vast zien. Dat ik een God heb. Dat ik een God heb. Dat ik een God heb. Ik heb zin in mijn leven. Dat ik een God heb. changer l'histoire. Dat mij peut sortir. Hij kan jou uithalen. À la lumière. Aan het licht. Mensen moeten zien dat ik een God heb een God die levend is. Ruth c'est qui? Wie is Ruth? Il faut que je sorte. Ruth zei, ik moet daaruit gaan. Van de duisternis.
regarde vers la lumière. Le pays je vis, c'est le pays de Moab. Il y a les ténèbres. Le pays où je vis, il y a le ténèbre, il y a la malédiction, il y a la stérilité. Maintenant, moi, je prends la décision. Je ne m'attache pas à quelqu'un, mais à cette femme, parce qu'elle va à Bethléem. J'ai entendu là-bas, je t'ai visité. J'ai entendu là-bas, j'ai entendu là-bas, Dieu s'est manifesté. Je m'attache à cette femme. Alléluia. Oh bien, je sens mes lèvres. Je te mettre sur ton chemin. Dat God op jou weg zet. En Naomi. En Naomi. En Naomi. Want dan kan je zeggen, zeg God, zet op mijn weg. Naomi moko. Ik bid voor jou. Zelfs in jouw business dat de Heer Naomi mag zetten. Ah, si tu le crois, je vais tu acclames le Seigneur. Oh, als je het geloof, klap voor de Heer. Si tu le crois, je vais que tu Als je het geloof, klap voor de Heer, geniet met de Heer. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt tot ons. Maintenant, nou Ruth s'attache à Naomi. Die hield zich vast aan Naomi. Il s'attache à Naomi non pas parce que zij hield zich aan Naomi vast. Niet omdat Naomi heette. Écoute les paroles de Ruth. Maar luister naar het woord van Ruth. Il dit à Naomi. Hij zegt tegen Naomi. Ton Dieu. Jouw God. Il dit ton Dieu. Zij zei jouw God zal ook mijn God zijn. Il avait reconnu que Naomi avait un Dieu. Zij wist dat Naomi een God had, een werkelijke God. Ik bid voor jou dat mensen zien dat jij een God in jou hebt. Ook heb je geen geld. Ook al ben je ook heb je maar ik heb een God in mij. Maar ik heb een God in mij. Volg je mijn geliefde. Yes. Amen. Que les gens s'attachent, frère. Aan welke mensen hou jij je vast? Weet je, in het leven, er zijn bepaalde mensen die gaan jou zomaar achterna. Maar wanneer het geld voorbij zal gaan, dan zullen die mensen verplaatsen. Mensen gaan jou achterna omdat je mooie schoonheid hebt. Omdat je er zo mooi op een dag zal er voorbij gaan. Dan zullen die mensen verdwijnen uit je leven. Mensen gaan jou achterna, want je hebt auto's. Maar wanneer die auto's kapot gaan, hoe kan je dat denken? Ze zullen jou verlaten. Maar als de mensen jou achterna gaan, omdat ze jou zien, dat je een God in je hebt, dat je een God in je hebt, over enkele dag zullen we jou verlaten. Want de Heer heeft gezegd, ik zal jou nooit verlaten, ik zal jou nooit verlaten. Ik ga met jou zijn tot het einde van deze jaar, van deze wereld. Maar nu Ruth, die hield zich aan Naomi vast. Il a pris la sage décision. Zij nam een wijze keuze of een wijze besluit. Weet je, om van duisternis naar licht te gaan, het is een besluit wat je moet nemen. Jezus Christus is het licht der wereld. Maar voordat hij komt naar jouw leven, om jouw leven correct te maken, moet jij een besluit nemen. Om de wereld te laten, dat de duivel te verlaten, dat de hekserij te verlaten, maar te accepteren. Om de Seigneur comme sauveur. Om hem als verlosser te ontvangen. Dat is een besluit wat je moet nemen. Zeg tegen jouw naaste, ik heb een geweldige keuze gemaakt in mijn leven. Het is om Jezus Christus te volgen. Zeg dat tegen je naaste. Sla met de schouder. Zeg, ik heb een goede keuze gemaakt. Ik zal nooit terugkomen zijn. Ik zal er niet aan zijn. Jésus-Christ, comme mon Seigneur, comme mon Toya, als mijn ouders ontvangen, comme mon sauveur, als mijn verlosser. Ik heb een goede besluit gemaakt. Halleluja. Dans la vie, weet je, in het leven geliefde, de eerste grote keuze, het is je leven geven aan de Heer. De tweede grote keuze, le choix, première décision, de eerste keuze, c'est de donner sa vie au Seigneur. Is je leven aan de Heer geven. En de tweede grote keuze van je leven, c'est de choisir is het kiezen l'homme de ta vie van een vrouw van jouw leven over
een man van je leven. Dus als je hebt gekozen, ben je bent 43 en je hebt een 42 gekozen. Ook al na 6 jaar. Als je ook 44 hebt gekozen, dan 43, dan zal je ook niet goed voorstellen. Want dan zal je steek gaan lopen. Maar als je 43 hebt gekozen, tweede keuze van het leven. Je moet nooit een slechte keuze maken met een lijfpartner. Nooit. Het keuze van een lijfpartner is eigenlijk belangrijk. Dat is een tweede belangrijke keuze in het leven. Halleluja. Naomi n'avait que Dieu. Maar nu Naomi met de Heer. Die zag Ruth. En die hield haar vast. En die zei, ja zus, laten we gaan. Ik heb geen kind. Ook al zal ik baren vandaag. Dat kind, wat zal hij doen op de wereld? Alléluia. Zeg van de duisternis naar het licht. En nu Ruth en Naomi, geliefde Heer, die namen hun spullen mee. Hun wandelden. Ruth die ging naar een land wat zij helemaal niet kende. Il s'est engagé dans une voie qu'il ne connaissait pas. Zij hield zich vast aan een stem wat ze niet kende. Il va aller vers un peuple qu'il ne connaissait pas. Zij ging naar een volk wat zij helemaal niet kende, wat onbekend was. Maar wat deze vrouw Naomi had, zij wilde Moab verlaten. Zeg tegen jou, vandaag heb ik een besluit genomen. Ik verlaat Moab vanavond. Ik verlaat Moab. Hou je naast de vast, zegt, neem een besluit vandaag. Neem een besluit vandaag. Ik, zoals ik hier ga, Moab, waar ik nu ben. Est-ce que l'on dégaille? Volg je mijn geliefde Heer? Op dit moment ging Ruth. Zij kwamen in Bethlehem aan. Mensen keken 10 jaar geleden. Ze zagen opeens Naomi verschijnen. Hé, zus, wat is er met jou? Nee, roep me geen Naomi meer. Noem me Mara. Want de Heer heeft het leven beter voor mij gemaakt. Die heeft mij van de goedheid. Ik had een man. Ik ging met mijn kinderen. Maar ik ben teruggegaan met lege handen. Halleluja. Amen. Quand je vois l'histoire, non, c'est la parenthèse. Ik zal een samenvatting maken tussen haken. Wanneer ik kijk naar het verhaal van Naomi, c'est comme beaucoup de personnes. Dat is zoals vele mensen hedendaags. Oh, de kerk is een beetje zo. Dan gaat diegene uit de kerk. Zij gingen weg uit die kerk zonder te vragen aan de Heer. Zij gingen weg zonder te bidden. Ze zeiden, laten we gaan. Hier is een hongersnood. Maar dat land heette Bethlehem. Het huis van brood. De beloftes van de Heer is op die kerk. Ga niet uit de belofte van de Heer. Ga niet achter de belofte van de Heer. Ga niet weg waar daar de beloftes zijn. Om ergens te gaan waar vervloekingen zijn. Ook al duurt het lang voor die belofte. Blijf daar waar je bent. Blijf daar waar je bent. Ook al die belofte duurt lang. Blijf daar waar je bent. De goede uur zal komen. Waar de Heer van de belofte zijn parole vervullen. Va accomplir sa parole. Je dis va accomplir sa parole. Reste. Zeg tegen jou naast, blijf bij jouw belofte. Maintenant ici on dit aux gens de Bethléem. Maar deze mensen van Bethlehem. Appelez-moi Mara. Ze zei tegen hun, noem mij Mara. J'étais dans l'abondance, na zone na passe. Van de goedheid ben ik naar het slechte gegaan. Maar ik neem met mij een teken mee. Une de mes belles filles. Een van mijn schoondochters. Die s'appelle Ruth. Die heet Ruth. Je vois l'histoire de cette fille. Wanneer ik kijk naar het verhaal van deze vrouw. Oh, que je voudrais qu'à l'église que nous ayons de Ruth.
Ik wil dat wij Ruud zijn in de kerk. Que nous ayons de Ruth à l'église. Dat wij Ruud zijn in de kerk. Que nous ayons de Ruth à Dat wij l'église. Ruud zullen hebben in de Elle a kerk. commencé à servir Zij Naomi. begon Naomi te dienen. Naomi n'avait rien. Naomi had niks. Mais à part Naomi, Maar door Naomi, il a quitté les ténèbres. zij had Par Naomi, duisternis verlaten. elle est venue vers la Door lumière. Naomi ging zij naar Elle ne savait pas Zij wist niet ce qui allait lui arriver à Bethléem. wat met haar zou gebeuren. Elle ne savait pas Zij wist que le niet Dieu de Naomi dat de God van Naomi est un Dieu puissant, est un Dieu de circonstances, est un Dieu glorieux, qui ne laisse jamais ceux qui s'attachent à lui, qui ne laisse jamais ceux qui le cherchent. Il dit cherche-moi et je me laisserai zal trouver. zich laten zien. Est-ce que vous en avez longo? Ben je met mij samen, geliefde? Il reste avec Naomi Zij bleef met Naomi à Bethléem. in Bethlehem. Pas de mari, Ze had geen man meer. pas d'enfant. Ze had geen kinderen meer. Elle sert Naomi. Zij hield Naomi vast. La Bible va nous dire, De Bijbel zal tot ons dans Ruth vertellen chapitre 4, dat in de Ruud hoofdstuk dans la 4, famille du mari de Ruth, in de familie van de man van il y Ruud, avait un homme qui s'appelait Boaz. er was een man die Boas heette. Alléluia. Amen. Par Naomi, Door Naomi il a rencontré Boaz. ontmoette Ruud Pour Boas. qu'on rencontre Boaz, Voordat je Boas il faut ging qu'il y ait un ontmoeten, Naomi dans votre chemin. moet er een Naomi Il faut zijn. s'attacher à un Naomi. Parce que Naomi avait rencontré pas Boaz. Boaz n'a lâché ta carte. Boaz n'a changé ta carte. Parce que Naomi a commis mon abarte. A commis mon abatité. A commis les sicamasete. A commis la kindokite. Parce que Naomi a commis maillot. Et pas ya Boaz. Ah, le bon voisin là, c'est Naomi. O zeg tegen je naast, ik ben Naomi. Vandaag c'est Naomi. ik ben Naomi. Ça va nommer ma battoie. Et pas ya Boaz. Ça va nommer ma battoie. Et pas ya Boaz. Boaz c'est ça, yes. Ça va nommer ma battoie. Et pas ya Yesu Christo. Ah, Yesu. Oh Jezus, Elle ne savait pas. zij wist niet. Elle restait avec Naomi. Zij bleef met Naomi, Mais il y avait un homme maar er was een man qui avait le droit de rachat. die kocht. Die man die kocht. Écoute bien aimé. Luister. Naomi, Ruth, quand elle est allée chez Naomi, Toen Naomi naar Ruud elle ging, n'a pas été les bras croisés. zij had geen gesloten armen. Abando sala. Zij werkte. Abando travailler. Zij begon te werken. Abando sunabo Zij begon kunai. haar schoonmoeder te helpen. Ook al had die schoonmoeder niks. Ook al heeft die schoonmoeder Mais Naomi geen avait un cœur. Maar Ruth avait Naomi, un cœur. Ruth had een Je hart. parle à des gens qui ont un cœur ce soir. Je parle à des femmes qui ont un cœur. Je parle à un homme qui a un cœur. Un cœur comme Ruth. Un cœur comme Ruth. Tu ne regardes pas le terrain. Tu ne regardes pas ce que tu as. Tu ne regardes pas ce que tu es. Mais un cœur qui regarde ce que tu as. Tu regardes que ton Dieu. Die kijkt alleen naar jouw Heer. Ze kijken niet hoe jij eruit ziet. Je prie que Dieu te donne le cœur de Ik Ruth. wil dat de Heer jou in de hart Le banzambe. Zeg God, Lelo. vandaag. Yanga bote Marie. Geef mij een hart van Yanga bote Marie. Yanga bote Marie. Eza pona mbongo na ye te. Pona musala na ye te. Pona ndako aza na ngo te. Azali na rien. Ekangami na ye. Po aza na Nzambe. Aza de l'autre te. Azosalisa ye. Po aza na Nzambe. Hey. Le cœur de Ruth. Het hart van Ruud. Il s'attache à Die Naomi. hield zich vast aan Naomi. Il s'attache à Naomi. Ze hield zich vast aan Naomi. Une pauvre femme Een arme vrouw qui rentre chez elle. die naar haar eigen volk ging. Dans son lago de Bateka. Misschien zelfs dat huis was verkocht, wie weet. Et là, vous êtes. En dat helemaal niks is. Naomi. Maar Naomi die zei, Ruud zei, Tu as rien. jij hebt niks. Mais moi, Maar ik je m'attache à Ik toi. hou me vast aan jou. Parce que je crois Want ik geloof. au Dieu que tu es. De Heer die jij hebt, daar geloof ik in. Alléluia. Alléluia. Amen. Frère, Broeder, zuster, attache-toi aux hou autres je vast aan mensen à cause de Dieu. door God. Omdat ze die God hebben die jij zoekt. Hou je daarom aan diegene, aan die persoon vast. Door die God. Door die Heer. Maintenant, Ruth, Op dit moment Ruud, cette jeune fille, deze jonge dame, elle sert. die zei, Quand je lis la parole de Dieu, wanneer ik het woord van de Heer voilà, lees, ils sont ok.
Ze zei dat ze ging. Zelfs eten wat ze kreeg, dan ging ze het vastmaken. En toen ging ze naar haar schoonmoeder Naomi toe. Vandaag onze schoonmoeders, die zeggen jij weet het Lelo, Nguya Nzambe, réconcilier bino. Nalobi réconcilier bino. Soko yo na bokilo na yo. Présentante ezalaki. Nazo sambela lelo. Nguya Nzambe, réconcilier yo. Ik bid vandaag als je een probleem had met jouw schoonmoeder, dat je hersteld mag zijn, dat die relatie hersteld mag zijn met jouw schoonmoeder. Halleluja. Ruth servait Naomi. Ruth die diende Naomi. Un jour. Op een dag. Akeka koklane. Die ging ze zomaar iets doen. C'est là maintenant qu'elle va rencontrer Boaz. Dat is toen ze Boaz had ontmoet. Elle rentre chez Naomi. Zij ging Naomi toe. En ze zei bij ik ging werken. Er is een weiland van een persoon. Dieu n'est pas un Dieu de hasard. De Heer is geen God van toeval. Dieu fait chaque jour. God die doet elke ding op zijn tijd. Quand c'est le temps de Dieu, wanneer het de tijd van de Heer is, dan komt er een bepaalde situatie. Wanneer het de tijd van de Heer is, komt er een bepaalde situatie ter sprake. Elle rentre et dit à Naomi. Zij zei tegen Naomi. J'ai été chez Boaz. Ik was bij Boaz. Ze zei, oh, die. Ga niet maar naar een andere weiland. Ga niet meer naar een andere weiland. Ik hou veel van Ruth, want zij luistert naar advies. Zeg tegen jou naast en luister naar advies van anderen. Luister naar advies van anderen. Maar jij bent koppig. Ook al geven ze jou een advies om te helpen. Jij bent koppig. Jij wil niet luisteren naar advies. Il y a des conseils qui peuvent t'aider à sortir. Er zijn adviezen wat kan je helpen dat je eruit gaat. Adviezen wat je zou kunnen helpen dat je van de duisternis naar het licht gaat. Il y a des conseils qui sont importants dans ta vie. Er zijn adviezen wat belangrijk zijn in jouw leven. Ne trouve pas sage à tes yeux. Vind je niet dat jij wijs bent in jouw ogen? N'aie pas une autre opinion, une haute opinion de toi-même. Geef niet een andere mening dan die van jouzelf. Alléluia. Volg je mijn geliefde. Vooral als die advies van Naomi komt. Iemand die de Heere heeft. Volg je mijn geliefde. Ruth reste avec Ruth. Il va dans le jardin de Bilanga Boaz. Die ging naar de weiland van Boaz. Dus die schoonmoeder zei tegen Ruth, wanneer je daar naartoe zal gaan, ga voor zijn voeten vallen. En zij had dat advies opgevolgd. Weet je, voordat je van de duisternis naar het licht gaat, dan moet je van wijze mensen advies krijgen. Advies van wijze vrouwen. Advies van mensen die ontzag hebben en vrees hebben voor de Heer, dat is erg belangrijk. Halleluja. Elle a accepté le conseil des zij had geaccepteerd die advies, dat advies. Maintenant elle va sur les pieds de Boaz. Zij ging voor de voeten van Boaz. Boaz alaki na butu. Boaz die sliep s'nachts. En dat zij wakker werd, zag zij een vrouw voor zijn voeten. Maar wie ben jij? Hij zei, wie ben jij? Ze zei, ik ben Ruth. Oh, ben jij Ruth? Ik heb gehoord dat er over jou is gesproken. Ruth avait un bon témoignage. Ruth had een goede getuigenis. Zeg tegen jou naast, hij heeft een goede reputatie. Oh, weet je, van de duisternis naar licht, dan moet je een goede getuigenis hebben. Amen. Parce que ce que Ruth a dit que pour nous. Want als Ruth heen en weer ging wandelen, als zij slechte keuzes ging maken, dan moest Boaz luisteren. In dat land was hij als een buitenlander. Mensen wisten haar niet. Maar hij had gezegd, ik weet, ik heb gehoord dat jij een gast bent. Ik heb gehoord wat jij doet voor jouw schoonmoeder. Ik heb gehoord dat jij niet de maar ik weet dat jij een goede getuigenis hebt. Heb je gehoord? Zeg jouw naaste getuigenissen over Si dans le monde, als in de wereld, jouw getuigenis is slecht, maar in de Jezus, je garde ce témoignage. En ik spreek over ce témoignage. Quand j'étais dans le monde,
monde, j'étais un bandit, j'étais un drogué, coureur de jupons. Mais quand je suis venu à Jésus, ça va se témoigner ça. Quand je suis venu à Jésus, il m'a lavé, il m'a purifié, il m'a donné un autre témoignage. J'ai dit un autre témoignage. Quand je passe, là où on m'a connu dans le monde, quand les gens me regardent, il y a solo. Il y a solo. Il y a solo. De God is met jou, omdat je getuigenis is veranderd. Volg je mijn geliefde in de Heer? Boas die had geluisterd naar de getuigenis van Ruud. Wat voor getuigenis heb jij in jouw wijk? Wat voor getuigenis heb jij in jouw eigen wijk waar je woont? Wat voor getuigenis heb jij in het dorp waar jij woont? Wat voor getuigenis heb jij in je familie? Het is al 20 jaar je bent in de Heer. Het is al 10 jaar je bent in de Heer. Wat voor getuigenis heb jij in jouw huis? Dat we de kinderen roepen, dat we vragen aan jouw kinderen. Dat we de kinderen roepen, wat de waarheid des enfants. La vérité sort. C'est la bouche des enfants. Et si on dit de voir le monsieur, son chef passe, il est expliqué. Wat voor getuigenis heb jij in jouw gezin? Est-ce que tout est bien? Les gens changent de témoignage. Oh, bima la ténèbre, oh, comme à la lumière. Dat je getuigenis mag veranderen van duisternis naar het licht. Est-ce que vous allez ensemble? Ben jij met mij Est-ce que vous allez samen? ensemble? Ben jij met mij samen? Vous avez déjà entendu parler de Boas die zei, ik heb gehoord dat ze over jou spraken. une bonne femme pour la robala. Je bent een goede vrouw om mee te trouwen, zei Une femme Boas. exemplaire. Je bent een vrouw die Tu es une femme je bent een vertueuse. vrouw Tu es une bonne maman. Tu seras une bonne maman. Tu seras une bonne femme. een goede vrouw. Alléluia. Amen. Alléluia. Hij zei, ga. Ezana mutu. Er is een persoon Azana droit de rachat sur bino. die moet tot jou Monsieur toekomen. mutu ana boy. Maar als diegene Na weigert, Boaz. ik Boas, Azana mbong. ik heb geld. Et je vais te racheter. Ik zal jou kopen. Le bas des ténèbres à la lumière. Zeg van duisternis naar het licht. Après, dans ce qui nous comprend mon De punten wat ik uitleg, begrijp je dat? Begrijp je dat 1 voor 1? Alors, qu'est-ce qui se passe? Dus wat was er gebeurd? Mutu azaki na droit de rachat. Iemand die gekocht moest worden, Na racheter sur mutu. die zei nee, ik ga niet meer diegene Soko kopen. racheter biloko ya Elimelech. Als je niet die dingen van Abimelech weghaalt, moet je ook Ruud. Mutu azaki na droit de rachat boy. Iemand die dingen moest kopen, weigerde. Ah, Boaz a sauté. Maar Boas die zei oké, omdat jij het niet wilt, ik zelf Boas, ik neem dat verantwoordelijkheid. Ik neem alles van Abimelech. Omdat Ruud als een cadeau is voor mij. Als een cadeau voor de natie, zal ik ook Ruud kopen. Ik zal ook Ruud kopen als zijn vrouw. Voor bruidschat. Yokanga bien frère. Luister geliefde broeder. Tango Boaz a racheté Ruth. Toen Boas Ruud had gekocht. Ruth azalaka, ça veut dire quoi? Ruud was, wat wil dat Tango a zeggen? racheté. Toen ze gekocht was, Il n'appartient plus à sa famille. dan ging ze niet meer naar haar familie toe. Il n'appartient plus à la malédiction. Zij ging niet meer naar de vervloeking. Il n'est plus quelqu'un de Moab. Zij was niet meer iemand Il van n'est Moab. plus, malgré Babel et Ruth la Moabite. Ook al noemden ze haar Ruud Mais en Moab. Abimi. Maar zij was uit de La vervloeking. katia Uit malédiction de wana. vervloeking. Abimi. Ze was La katia libota wana. uit dat gezin. Akomi sikoyo. En nu Mutu ya famille ya Boaz. is ze uit de familie van Boas. Adopté. Ze was Quand tu geadopteerd. donnes ta vie à Jésus, Wanneer je tu es leven aan Jezus adopté comme un enfant de Dieu. Avant tu étais enfant du diable. Quand tu donnes ta vie au Seigneur, Wanneer je Jésus Jezus de Heer t'adopte. geeft, Tu Jezus deviens le adopteert enfant. jou en je wordt een Gods Tu kind. deviens l'enfant du Je royaume. wordt een kind van de koninkrijk. Want je wordt geadopteerd door de Heer wanneer je je leven aan hem geeft. Volg je mijn geliefde? Maintenant, Ruth devient la femme de Boaz. Dus Ruud werd de vrouw van Il y Boas. avait la malédiction sur Ruth. Er was een vervloeking boven Elle ne Ruud. pouvait pas concevoir. Zij was Mais onvruchtbaar. quand elle a rencontré Maar Boaz, toen zij Boas had elle a ontmoet, Naomi. door de weg van Elle a été rachetée. Naomi was zij Qu'est-ce qui verlost. se passe? Wat was er gebeurd? Tu vas lire avec moi. Je zal lezen met mij. J'avais que tu lises. Ik wil dat je leest. Tu vas lire avec moi. Je zal met mij lezen. Tu vas toujours dans Ruth, We zijn nog steeds in de geschriften van Ruud. chapitre 4, verset 19. Hoofdstuk 4, vers 19. Dans le but des ténèbres à la lumière.
We zeggen van duisternis. La vie de Ruth était ténèbres. Het leven van Ruth was Parce qu'il y in avait la duisternis. stérilité. Want er was Mais il onvruchtbaarheid. fallait que tu sors de ténèbres. Maar ze moest van die duisternis Pour aller vers la weggaan lumière. om naar het licht te gaan. Maintenant, verset 4. En nu Chapitre 4, bij verset. hoofdstuk 4, Vers. Dans le verset 13, oui. vers 13. Boaz prit Ruth qui devint sa femme. Toen trouwde Boas met Ruth. Il alla vers elle. En hij had gemeenschap met haar. L'Éternel permit à Ruth De Heer zorgde ervoor de concevoir. dat ze in verwachting raakte. Elle enfanta un fils. En zij kreeg een zoon. Alléluia. Amen. Quand Boaz a pris Ruth comme femme, Toen Boas Ruth had genomen als zijn echtgenote, l'Éternel zei permit. dat de Heer liet het toe. C'est-à-dire, Dus dat wil zeggen, omdat Ruth onvruchtbaar was, het was God die dat niet had gedaan. God had het parce que besluit son gemaakt. origine, Want haar geschiedenis komt van incest. Haar mais was quand vervloeking. Boaz, Maar toen Boas hem kon kopen, die zei, Heer, die had toegelaten. c'est-à-dire, Dat wil zeggen, il a qu'elle m'a dus die vervloekingen was gefaald. Die onvruchtbaarheid van vervloeking was gefaald. C'est-à-dire les ténèbres qui étaient dans la vie de Ruth. Dus dat wil zeggen, de duisternis in de leven van Ruth, die duisternis was verdwenen. Maintenant Ruth En nu Ruth est rentrée dans la lumière. die was in het La licht. lumière commence dans sa vie. Ze had een ander La leven. première des choses, Het eerste, Dieu lui donne un enfant. God gaf haar een zoon. Volg je mij? Elle qui était stérile. Zij was onvruchtbaar. Elle qui est restée 10 ans avec le Zij was 10 fils jaar de Naomi. met het zoon van Naomi zonder een kind te krijgen. Ze was alleen vandaag getrouwd. Morgen, 9 mois après, 9 maanden Ruth daarna, conçoit. had zij een zoon. Moi non, Ruth a beauté. Deze zoon van Ce n'est Ruth pas n'importe qui. was niet zomaar een zoon. Volg je mij, geliefde Moi vrienden? non, Ruth a beauté. Ce Deze n'est pas zoon van n'importe qui. Ruth was niet zomaar een zoon. Makamunzamba kosala na Wat lumière. de Heer in het licht voor jou zal doen, zijn niet grapjes. Ekotika histoire. Het zal een verhaal Nakata zijn. vie na yo. In jouw leven. Ekotika histoire. verhaal Nakata maken. quartier na yo. In jouw werk. Ekotika histoire. verhaal Nakata maken. boboy na yo. In jouw leven. Ekotika histoire. Nakata foyer na In yo. jouw eigen leven, in jouw dagelijkse leven. Quand tu sors de ténèbres Wanneer je uit de et duisternis tu gaat vas vers la en je lumière, gaat naar het j'étais licht. dans les ténèbres. Ik was in de Les duisternis, choses que Dieu maar de dingen va van de commencer à Heer, faire dans la wat lumière, hij zal doen in het ça licht voor va jou, t'étonner. dat zal jou zelfs À verbazen. partir de Makamouana, Vanaf die dingen, bato wa nolobi na yo. mensen zullen spreken over Rabi jou. bato wa nolobi na Ik yo. zeg, mensen zullen Quartier spreken wa over nolobi na yo. jou. De wijk zal Soki spreken batali over yo jou. fu baloba. Als ze kijken naar Soko ons, lesi batu fu als ze baloba. voorbij Soko zeggen, balu zullen fu spreken. batala. Als ze omgaan. Rita ngo yeyo. Is het alleen nog steeds Kaka die Madela ngo yeyo. Is het alleen die Antoinette nog Kaka steeds? yeyo. Is het nog steeds die Jango Kaka yeyo. Is het nog steeds die Oti nazaki dans les ténèbres, je suis dans la lumière. J'étais dans les ténèbres, je suis dans la lumière. Et puis lorsque nous avons créé, nous avons genga, parce que nous avons le bas, les alliés. Zullen mensen altijd spreken? Alléluia. Amen. Soko sa mulimo ntibalo vele pima so monote. Als jij beeld bent, zullen ze je niet zien. Yango basolo ba tebela so Daarom spreken ze niet. monote. Mais soko lumière ye. Maar als jij licht bent, dan zullen mensen spreken over Ah, jou. ba komo lo. Dan zullen ze spreken over l'équipe jou. va Als je tourner. voorbij gaat, dan moeten ze omdraaien. Dan moeten ze omdraaien. Okadoli. Hè? Is er nog steeds deze pastor? Ja, dat is nog steeds deze pastor. Dat ben jij. Ik ben Wana er Ruth niet. na mona Ik le heb sabo. die Ruud. Hij was niet. Die ging voorbij. Die ging voorbij. Abina ya Die ging voorbij. Hij zei, kijk hier. Ik was er niet. Ik was er niet. Ik had het niet. Maar de Heer is in die wapen voor jou. Ik heb ontdekt. Ik heb ontdekt. Hier ontdekt. Jezus is geboren worden. Oh, dat mijn Heer en jou mijn hart zal verleggen. Dat mijn Heer en jou zal verleggen. Ma bosko ne me ma bala. Ma bosko ne ma mbongo. Ma bosko ne ma mituka. Ma bosko ne ma prostitutie. Ma bosko na yo. Jouw vader dat het gezegend mag zijn. Dat je kinderen mee mag nemen. Dat je ouders mag redden. Quand tu vas de ténèbres à la Wanneer lumière, je van het duisternis naar het licht gaat, il faut même au bête. dan moet jij Obed meenemen.
Volg je mij? Obed is een zegening. Dat was de grootvader van David. Qui était dans la malédiction? Die was in de vervloeking. Die was in de duisternis. Continue à Jésus. On ne peut pas parler de Jésus sans parler de Richard. On ne peut pas parler de Jésus sans parler de Richard. Mais je ne peux pas parler de Jésus sans parler de toi. Je ne peux pas parler de Jésus sans parler de toi. Waar ze van Jezus zullen Sur la casa de Dieu, le bien mène. La main de Dieu, le bien mène. Sans parler de Jésus. Sans parler de toi. Wanneer ze spreken Jezus bevrijdt, ze bevrijden. Maar weet je, die ene broeder of die ene zuster, je weet toch hoe die zuster was? Jezus had hem bevrijd. Overal spreken ze over Jezus, zullen ze ook jouw naam opnoemen. Ze zullen spreken over jou. Wanneer je uit de duisternis gaat en je gaat naar het licht, als allereerste broeder, het besluit. De keuze kunnen maken. Als tweede, een goede lijfpartner kunnen kiezen. Volg je mij geliefde? Een goede lijfpartner kunnen kiezen. Als derde punt, dat je een groot hart moet hebben. Het vierde punt, dat je een goede reputatie of getuigenis moet hebben.